Ja, het kindje Jezus. En een Maria. Die komt er nog. Ja, Maria die staat in de stal, maar die heb ik er van goed gehaald. Oké. Wanneer begoest ik te denken aan die nieuwe liedje voor de vastelovend? Zo rond kers, gok ik? Ja, Jeroen Laven, die neven, die staat aan de andere kant. Ik kwam met dat idee. En die zegt, Frans, ik heb een heel leuk idee. Zodat je het voor dich zien. En dan koppelen we meteen terug aan Schengen de Gang. Weer een norm in een liedje. Ja, en het bleek dat vanaf dat we het hebben eigenlijk uitgebracht. Met de clip op YouTube erbij. Ja, dat is een gigantisch succes. Het ganse land. Ja, want heb ik dat nou goed begrepen dat de clip pas net op YouTube staat en dat er in no time al 1000 hits waren? Ja, 1500 al op het ogenblik. Dus, Wat is dan het geheim van dat liedje volgens jou? ja, dat zou eigenlijk aan Jeroen moeten vragen. Die kent dat het beste beamen. Jeroen destijds nee? Ja. Wat denkt je dat het geheim is van het liedje, Jeroen? Ik denk dat het liedje niet al te moeilijk moet zijn. Dat het een liedje moet zijn voor alle leeftijden, jong, oud. Het is een geaccepteerd vastelovensliedje, maar ook iets sneller. Frans zei het al, en de naam erin, makkelijk, Maria. Ja, ik ben geen Maastrichtenaar, maar ik zing het vrolijk met. Iedereen zingt het vrolijk Ik ging ook met. in de fout net hier. Ja. Ik niet. Nee. Ja, Maar ik heb de kunst afgekeken. Ja. Laten we muziek gaan maken. Frans Teunis. En met een, let goed op, mensen toes, met een weergaloze accordeonspeler. Dus laat ook verrassen. Frans Teunis met de Maria. Graag op tafel leef, zie je zo'n nacht een